Goedemiddag, dat kan u. Ja, goedemiddag, met Pierre van Hoek. Dag. Hoe sorry, jij zit ook een wegrestaurant, hè, of niet? Ja, nou, ja, dat kun je wel zeggen. We liggen langs de weg, ja. Ja. Maar heb je ook, zit ik eerder van die borden hoe groot op staat schnitzels zo groot wie deurmatten? Ja, dat klopt. Het zijn 250 gram, dat is aardig, of niet? Dat is zeker aardig, joh. Maar Ja. kijk zich om volgende, alle winkels zijn vandaag dicht, wa? Ja, In verband met bevrijdingsdag. ja, En dan komt, straks komt een neef van uit Australië, daar komt vanwege. Hè? ja. Vandaag? Ja. Ja. Maar nu is het zo dat wij dus, de houden ook van backpacken en zo. Dus dat zou het zijn dat we de zoon hebben. Ja, is geen probleem. We hebben een stenen vloer, dus dat is geen probleem. Geen probleem. Nee, dat is niet mijn vraag. Ja. Mijn vraag is of ik dan zo'n mat van u kan krijgen. Wat? Ja. Ja, dat is mijn, ja, lukt dat of niet? Dat kun je wel heel weten, maar ik ga het niet metnemen. Dat is geen probleem. Dat is wel mogelijk. Nou ja, we hebben dus zo'n deurmat nu en dat hebben wij dus op dit moment niet. Ja. En alle winkels zijn dicht, dus mijn vraag is, Ja. kan ik dan bij u langskomen om dan zo'n schnitzel dan, zeg maar gewoon als deurmat... Je kunt je sliezen, kun je mee komen eten als je dat wilt. Nee, ik wil dat niet eten, ik wil dat als deurmat hebben, dat adverteert je met, wat? Ja. Zo groot wie deurmatten. Ja, maar dat is ludiek eraan natuurlijk. Ja, dat snap je ook wel. Maar dat is toch ludiek aan dan? Ja, dat de grap is natuurlijk. Hoezo is dat een grap? Waarom adverteert je dat met? Ja, dat is natuurlijk... Dat moet je begrijpen. Ja. Nee, dat is natuurlijk... dat is gewoon voor de leukigheid is dat. Ja, maar dan is het toch helemaal niet waar? Dan zie ik je me een beetje aan het voorliggen. Nee, dat is niet waar. Ja. Oh. Ja, Nee. ik heb een mat nodig, hè, dus Ja, kan ik dan... dus ik heb even... Voor de flauwekul heb ik geen tijd voor. Ja, sorry. Maar ik vroeg toch heel netjes of geen mat... Goedemiddag, Drie. Ja, dat is met Pierre van Hoek, dat ging geen fout net. Nee, daar ging niks fout. Maar je moet je een flauwe zeven aan mij verkopen, alsjeblieft, ja? Ja, maar jij doet het toch? Jij Nee, zegt dat je een deurmat alsjeblieft, hebt. gewoon je op. Of komt je heen touw, dan kallen we tegen je, ja? Ja, maar ik heb toch Jo, een... houdoe. Goedemiddag, de kant in u. Ja, dat is met Pierre van Hoek. Pierre, dan moet je even ophooien met een onzin, want anders dan kom je maar heen de touw, dan kan het even, ja? Ja, maar moet ik even vragen? Ik heb toch van Nee, die... alsjeblieft, slap de zeveren, alsjeblieft. Gooi het lekker in mijn zangers pesten, maar niet mee, ja? Nee, maar ik heb toch van die Houdoe, bordenboeven met... alsjeblieft. Luister eens, heb je een dikke kop of zo? Kun je niet luisteren? Ik zeg houdoe, zeg ik, Nee, maar ja? ik heb toch een groot bordboet hangen, of Houdoe, niet? zeg ik tegen u. En nou, die Met goede moeilijk door, gooi je in de opsteekt. zangers vervelen. Er staat op dat hoor, dus... Hallo?